Waar we al de hele tijd mee bezig zijn, dat is gebruiksvriendelijke twee-factor authenticatie. Want eigenlijk al onze gebruikers die authenticeren nu gewoon met een username en een wachtwoord. En dat is redelijk makkelijk, maar het is niet zo heel erg veilig. En we zien steeds meer diensten beschikbaar komen die steeds hogere beveiligingen eisen eigenlijk. En het probleem is dat je wel heel veel veilige middelen hebt om in te loggen, maar die zijn allemaal niet zo gebruiksvriendelijk. Dus daarom hebben we Tikker bedacht. Dat is een makkelijkere manier om toch veilig in te loggen. En de bedoeling is dat je het heel laagdrempelig maakt om die extra authenticatiemiddelen te gebruiken. Nou, met deze Google Glass maken we dat nog makkelijker, want de Google Glass ziet eigenlijk hetzelfde als wat jij ziet. Dus als jij naar het beeldscherm kijkt en de Google Glass is in staat om die code te scannen, dan zal die uit zichzelf die code opsturen naar de authenticatieserver. Die checkt dan of jij inderdaad de Google Glass hebt die bij jouw account hoort. En op die manier vormt die Google Glass een tweede factor waarmee je inlogt. Eigenlijk net als bij het pinnen. Je hebt een pincode en een pasje. Nou, eigenlijk is de Google Glass dan je pasje.